Welcome. This is the solar year as energy vibration lezen voor de verjaardag mensen. This is for the week of Maart 2 tot en met Maart 8. Dus we gaan even kijken en zien wat precies speelt en hoe de year zit. Het is een solar year van lukt voor jullie. Het is de energie van de magie, maar het is de energie waar je krijgt een nieuw start. Dus daar voor sommigen van jullie een nieuw positieve richting, een nieuw deur, een nieuw, je krijgt zoiets als een nieuw doorzetting voor morgen in je leven. En dat is best wel positief. Wat we hebben hier, je mag kies één van deze kaart. Kies één van deze kaart. Oké. Card 1 is the wise vrouw. This is so it says the fairy godmother. And whoever this spelled and whoever this gebeurt is so it says the energy of the fairy godmother. And this is your eigen wisdom of je geestelijke spirit gids come in om te help you met whatever issue en situatie dat is daar voor jou. Als je kiest deze kaart, heb je innerlijke conflicts. However, this innerlijke conflicts, ik zie dat je moet balance en de verduister en de licht. Je moet even balance de verduister en de licht. Allemaal van ons hebben positive en negative energies. En we moeten balance de ego en de positive side van ons. Here is the energy of integrity. Dus de innerlijke conflicts moeten wij gaan behendigen in deze periode. Vanaf dit verjaardag naar volgende jaar 2021. Je gaat even balance de innerlijke conflicts dat je heeft. Oké? Dus. Dan we gaan even kijken aan de bericht van de mermaid. En kies een van deze kaart. Kaart 1, kaart 2. Als je kiest kaart 1, het is droom groot. Geen meer kleine gedachten van jou en droom niet klein, droom groot. Laat je gedachten verschijnen. Laat de gedachte verschijnen om wat je wil. Doe a board. However, werk on a droomboard. Schrijf je droom op. Maak de foto's, okay? And here it is a year van a playfulness. It's a year van je krijgt rust. It's a year waar je krijgt zoveel energie om gewoon alles te doen, oké? Je voelt niet slordig of zo. Je krijgt gewoon positive energy om a positive alignment om vooruit te gaan in je leven. En this is best wel positief, oké? Dus die zijn positive alignment of energies. We gaan even kijken. Dus we beginnen met de mensen die is geboren van 8 tot 2 tot en met 8. Niet vergeten, dames en heren. Alle de energies in this year hebben meer te maken met iedereen. Dus in deze weken heb je samengevierd iedereen 8 maart tot en met 2 maart tot en met 8 maart. Alle energies dat affect iedereen in deze 7 dagen have en gaat jullie effect in je leven. Oké? Nou, ik zie de nieuwe stad in de liefde. Zeer belangrijk. Dus het is een algemeen lezen waar voor iedereen dat is geboren, maart 2 tot en met maart 8, nieuwe stad in de liefde en nieuwe stad in work en creativeness. Als je gaat een nieuwe zaak opzetten, als je op zoek naar een nieuwe werk. Alles dat heeft mee te maken met liefde en je passie, een nieuwe stad komt daarop voor jullie. Dus dit is zeer, zeer positieve energies. Dan
Als we bekijken de mensen dat is gebeurd 2 maart, je hebt de energie van je bent op zoek waar je wordt dadelijk, je communiceert dadelijk naar mensen. Je beschermt jezelf en communiceert dadelijk. Omdat het is zo, it says this was a situatie dat hou je achter. En nou, is zoiets als je gaat jezelf open up. Maar je open up jezelf, maar je staat stevig in je schoenen. Je gaat de energie van een vrouw, dat is een waterman of een weeskal, waar je communiceert dadelijk. En ik zie een genezing komen op tussen u en je ouders, u en je zus, u en een vriend of een vriendin. There was some issues with geld tussen u en deze persoon. En ik zie een onderzoek waar het komt uit dat de geld wordt terugbetalen. En ik zie positive alignment van energie tussen u en deze persoon. Sommige van jullie misschien hebben een issue met vriendin of een zus of een moeder. Eén is een boodschatter, één is een waterman. Maar ik zie een genezing tussen jullie twee. Het heeft mee te maken met geld. Ik zie heel veel geld komen binnen. Dit is een erfenis dat was genomen van jou. Ik zie dat de geld wordt terug aan jou gegeven. En dat is best wel goed. Als we bekijken de mensen. So, wat je moet realiseren is dat genezing tussen familielid, vrienden. Maar je gaat ook creëren heel veel financieel. Je krijgt beter baan. Je financial stability wordt gewoon sterker. Geld gaat best wel binnenkomen en in like vloed. Oké, onverwacht. En dat is best wel goed. Nou, voor de mensen dat is geboren 3 maart, je hebt de energie van de toren. En niet bang, want heel veel mensen is bang voor deze energie. Het is de best energie je kan uitkrijgen vanwege dat deceptiveness, whatever issues en situatie dat je heeft verpleeg je. Ik ken een ziekte, ik ken whatever the issue is, dat jij vindt dat is een issue. Het wordt uit je leven verdwijnen, oké? En wat verplaatst het? De raad van fortune, bring een nieuw start, bring verandering, bring goede verandering in je leven vanwege dat de moeilijkheid is nou achter de rug. En je komt steviger hout. Je wordt beter gevoel in dit jaar. Succes, onverwacht, gelukt komt voor jullie. Jullie krijgen de beste gelukkige jaar uit. De raad van fortune met de energie van de zon brengt je gewoon, maakt niet uit wat het is, exam, maakt niet uit wat het is. Je komt out of moeilijke situatie en nu ben je op een goede pad in je leven en dat is best wel goed. Dan kijken wij de mensen dat is geboren op 4 maart. Je krijgt de energie van de hermit. Nou, de energie van de hermit is dat opeens snap je bepaalde situatie in je leven. Opeens is zoiets als alles is duidelijk. En is zoiets als, zo, ik zit jaren om achter en nou opeens, ja, omdat door je bent op zoek naar innerlijke wijsheid en je bent op zoek naar de waarheid en duidelijkheid over een bepaalde situatie. Hier krijg je de antwoord in this year. Dames, dat is dat lees en is helder zien en dat soort van ding. En je werkt vanuit huis. Je gaat heel veel geld verdienen. Als je bent een schrijfster, heel veel geld verdienen. Als je wil een nieuwe corporation, als je wil je zaad even gaan uitbreiden, ja. Als je wil een nieuwe promotie, een nieuwe weet je, zoiets als je wil een career shift en je gaat een career shift doen en dan
all of a sudden, je bent gewoon on the top. Is gewoon onverwacht. Dingen dat je had nooit gedacht. Dat je zal klem zo oog boven. En dat is wat gebeurt. En je krijgt heel veel salarisverhoging. Sommige van jullie gaan reizen voor je werken. Maar als je bent een psychic, je gaat heel veel geld verdienen. Je hebt geen idee wat overkomt je, oké? En dat is best wel goed. Omdat je gaat creëren financial situatie voor jezelf. Het is een jaar waar jullie gaat nieuwe huis kopen. Je gaat even aanbouwen of nieuwe huis kopen. Je gaat even zo... het is zoiets als met de informatie wat je hebt gekregen, je gebruikt de informatie om financial stability voor jou. Oké, dus ik ken dat je bent een coach of dat soort of ding. En ik ga heel veel financial stability voor jou gaan creëren. Heel veel deur gaan openen. Nou, voor de mensen dat is geboren, 5. Het is een jaar, 5 maart. Het is een jaar waar je ziet je vijand. Oké? Het is een jaar waar je komt achter wie je vijandschap is. Het is een jaar dat je geneest issues en situaties met je kinderen of de masculine mensen in je leven. Het is een jaar waar je besluit om gewoon voor jezelf op te gaan. En whatever issue you have met de masculine kant, je zoon, je vader, je broer of een oom of zo, dat ga je genezen. Maar het is ook een jaar waar je kiest voor jezelf. En dat is best wel goed, omdat je geneest whatever de issue en de situatie. En je kiest voor jezelf vanwege doordat je begint duidelijk te zien wie zijn je vijanden, wie zijn de mensen dat heb je achtergehouden, wie zijn de mensen dat create issue around jou, wie zijn de mensen dat laat je niet vooruit gaan, is altijd de energy of a man. En in dit jaar je gaat het genezen, omdat je weet dat deze mensen hebben je opzettelijk probeer te verkleinen en achter te houden. En dit gaat je creëren de positive energy in je leven. Oké? Als we bekijken de mensen dat is geboren om 6 maart, is een jaar waar je ten eerste kom je achter dat je partner, daar is een derde partij, is een jaar waar je vindt dat je vriendinnetjes zijn zo jaloers van jou. Het is een jaar dat je realiseert dat je krijgt effect op de workfloor van wekens doordat je bent gewoon anders. Je doet dingen anders. Je bent gewoon je doet je werk, je gaat naar huis. Daar is heel veel jaloezie van andere vrouw. En mannen, je kan hetzelfde dingen hebben. Dat je eindigt met een vrouw dat is zeer gevaarlijk. Dus wees voorzichtig. En deze persoon kunnen zwanger raken, omdat ik zie dat deze persoon brengt een kind voor jou. Maar kind is mooi, maar die vrouw, ik pas hierop, oké, is een hier waar relocatie. Jullie gaan verhuizen. Jullie gaan vooruit gaan. Jullie gaan een nieuwe auto kopen. Ik zie jullie gaan samen gaan wonen. Sommige van jullie gaan samen wonen en direct zwanger raken. Jullie gaan echt, ik zie heel veel mensen zitten te koppelen. Waar je gaat samen wonen. Je gaat samen een huis kopen. En creëer een family. En dat is best wel goed, oké? Geld is goed. Whoever het speelt, geld is goed. Ik zie dat sommige van jullie gaat creëren geld om je kind naar goede school om te sturen. Maar sommige van jullie dat het issue om een kind te krijgen, dit wordt over. Dit wordt echt over. Onverwacht word je beschermd met een kind.
Dus is zo, het is, je hebt zo gevraagd, je hebt zoveel um, operatie gedaan en alle dat. En opeens, je bent zwanger met een kind in this year. This is a positive year. Dames, er is heel veel liefde, mannen en vrouw. This year is a year waar sommige van jullie gaat je tweelingziel ontmoeten. En ik zie goed positieve blik dat naar je toe komen. Dus so it says, the universe gaat aan jou iets geven dat je altijd willen hebben. Dus dames, open up for the energy, want the universe is about vanaf na je verjaardag, naar de volgende jaar, the universe ga je echt geven wat je wil. Oké, en dit is best wel positief van wekens, doordat sommige van jullie, als je gaat afstuderen ook, echt. Nou, we gaan even kijken naar de mensen dat is geboren 7 maart. Mensen dat is geboren 7 maart. Nou, je gaat zo vooruit in het leven, dames en heren. Is een jaar waar de winsten en droom komen in de liefde. De winsten en droom komen in je passie. De winsten en droom komen in alles wat je hebt gehoopt voor. En is zoiets als het komt naar jou naartoe. Is zoiets als jullie hoeft niet keihard te werken daarvoor. Is zoiets als jullie hebben jarenlang keihard gewerkt en opeens, als je hebt een zaak, het gaat goed lopen. Sommigen van jullie willen een nieuwe zaak gaan openen. Sommigen van jullie willen een nieuwe aannemen gaan doen. Je gaat je carrière veranderen. Je gaat een nieuwe studie doen. Alles is zoiets als alles wat je open up voor en je winsten en dromen voor. In de liefde, in werk, in de passie, in je, neem het, noem maar op. De vakantie, ergens dat je hebt gedroomd om te gaan voor vakantie. Misschien wil je in het buitenland gaan werken. Misschien ga je even reizen voor een tijd. Alles wat je wil. En als je gaat even reizen voor een tijd, je komt tegen mensen. Dat gaat even deuren open voor jou. En de mensen gaat je zo alles geven, weet je. En je denkt, wat? Dit is nooit bij mij gebeurd. Omdat het is een geluksjaar voor jou ook. In zaken, in werk, I position work. Maar, sommige van jullie krijgen effecten van deze twee vrouwen. Nou, deze vrouw is een ramlier of een boodschatte. En deze is een scorpion of een kreef. Wees voorzichtig met deze vrouw. Deze twee vrouwen wil tegen jou. En deze vrouw is een scorpionnetje. Die wil jou blokkeren. Oké? En de blokkade zit als je hebt zaken. Deze twee vrouwen werk je teken. Als je bent op de workvloer, deze twee vrouwen werk je teken. Just wees voorzichtig hier wat je doet. En als je voelt, zoiets als je wordt teken gewerkt, je weet wie het is. De ramlie of een boodschap of zo. Oké. Alright, so now we zijn maart 8. Maart 8 is een goed positive. Er is zoiets als, jullie dat is geboren maart 8, is zoiets als in de zakenwereld, in business, er is heel veel new beginnings dat je gaat creëren. Sommige van jullie gaan trouwen. Ik zie een grote feestje. Als u gaat niet trouwen, je kinderen gaan trouwen. Maar sommige van jullie gaan trouwen met een man. Wees voorzichtig. Of in zaken met een man. Wees voorzichtig. Deze man heeft heel veel geheim. Deze man heeft heel veel geheim.
Deze man is zeer deceptive. Ik zie dat deze man wil dat je gaat trouwen met deze man. Maar deze man heeft heel veel geheim. Voordat je gaat trouwen, dames en heren, realiseer en kom achter wat is de geheim van deze man. Omdat echt, je gaat daarin, je komt daar nooit uit en je maakt de grootste fout. Dus kom achter voor je gaat met deze man trouwen. Er is een reden waarom deze man wil met je trouwen. En de reden is dat hij heeft een geheim. Oké. Sommige van jullie deze man wil een zaak met jou niet doen. Niet doen. Oké. Ik zie dat sommige van jullie gaat een nieuw huis bouwen met een steermaker of een steenbokman in this year. Het wordt een prachtige huis. Ik zie een nieuw start. Dus sommige van jullie die zijn gescheiden. Je komt tegen een steermaker of steenbokman. En ik zie dat jullie gaat samen kan wonen en samen een huis kan bouwen. Het is best wel goed, maar sommige van jullie moeten oppassen vanwege dat deze man kan some geheim hebben. Sommige van jullie gaat in zaak samen met een stiermaak of steenbok. Sommige van jullie kunnen een rijk stiermaak of steenbokman ontmoeten. Je gaat trouwen, deze persoon is een zakenman, maar is een deceptive zakenman. Dus pas daarop. This year is a prachtige nieuwe year en een krachtige year voor jullie. Dus however it come up, open up yourself naar de energies van wekens doordat het zoiets als jullie krijgen een nieuwe start. However dat speelt voor jullie. Oké? Dus wees voorzichtig. Dames en heren, ik lijkt mij een goede year voor jou. Oké? Jullie moeten realiseren hoe belangrijk het is voor je verjaardag. En daarom zeg ik tegen jullie, altijd doe de verjaardag lezen, omdat deze zijn algemeen lezen, maar met de verjaardag lezen kan ik direct aan jouw punt geef je punt voor elke maand. Wanneer zijn je goede tijd in de maand, oké? Voor jullie juni is a good month, augustus is a good month. Ga even terugkijken aan de jaarlijks lezen voor jullie vismensen. Omdat daar krijg je ook wanneer het is goed om career te veranderen en hoe zit dat. Oké? Dames en heren, ik hou van jullie. Ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.